dus bezig met de remmen te bleeden. En bij die voorremmen ging het niet goed. Dus ik heb nu een tool gekocht. Ik heb een pompje. Ik weet nog niet hoe het werkt. Even onderzoeken. Hier zo. Pomp, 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 pomp. Opzetstukken. Even lezen. Deze moet open. Tot bovenaan vullen. Dit is dat hij gewoon automatisch wordt bijgevuld. Maar ik vind het een beetje gedoe. Ik kan ook wel gewoon het erin gieten en een beetje blijven kijken. What? Connect the brake bleeder to a suitable compressed air unit. Compressed air unit? Wat? Moet ik hier een compressor voor hebben? Ik heb wel een compressor, maar dat is niet echt waar ik aan zat te denken. Hoe heet dat in het Portugees? Liga o sangrador de travões ao ar. Qual ar? Ninguém me falou que isto tinha de ser... Het staat ook niet op de plaatjes. Dat je een fucking compressor moet aansluiten. Oké, dit gaat op de nippel. Laat ik maar ergens beginnen en dan zien we wel. Of bedoelen ze de air unit dit gewoon mee? Knip. Knip. Het dopje is in ieder geval mooi. Een stukje openen. En nu moet ik hier vacuüm creëren. Dat dacht je. Dat had je gedroomd. Er gebeurt helemaal niks. Dus dit moet aan de compressor of wat? Maar een compressor die blaast toch lucht? Oh, hier. Ik zie het nu ook. Oh, hier. Nee, een compressor blaast. Dus hij blaast. Hij blaast hier lucht in. En als je dan weer loslaat, dan zuigt hij of zo. Nou, ik ga het proberen. Ik heb wel een compressor. Ik hoop dat hij hier staat. Ja, ik heb jou nodig, jongen. Ik had ook een filmpje gezien waarbij een dude, de Russische Lada-guru, ze de remmen blieden met gebruik van lucht van zijn banden. Dus in die zin, lucht van de banden blaast natuurlijk ook lucht uit. Dus dat zal dan helpen om ook iets weer aan te zuigen. Dat is wat de compressor waarschijnlijk nu ook gaat doen. Ik ben heel benieuwd. Ik hoop dat de nippel past. Dat past niet, want dit is ook een vrouwtje. Een mannetje verloopstuk voor hebben of zo. Nou, dat heb ik niet. Nou, ik kan niet door. Ik ga eens even kijken of hier nog water uitgedruppeld is. Als het goed is heb ik hem vol achtergelaten. Oh, er zit nog water in. Water. Hilarisch. Dat koppelingstukje zit gewoon in de doos. Ik had maar half gekeken. Ik denk, oh, dat heb ik allemaal niet nodig. En ineens, oh, oké. Dus ik kan weer door. Ik soest toe. Dan heb ik dat pilletje er zo uitgetrokken. En hoe krijg ik hem dan weer terug in dan? Aan de ene kant zit de schroefdraad. Ik heb altijd ruzie met die fucking koppelingen. Moet ik nou serieus een tutorial gaan kijken hoe je dit erop klikt? Ja. Ik haal even de pressure eraf hier. Naar, wat zegt Mac? 1 tot 1,5 bar. Zwart is bar. 2. Hier, zo weinig. Nou, zo moeilijk kan het toch niet zijn, jongen? Ja, nu doet hij het. Weet ik veel waarom nu wel. Ja, dan moet ik het nog een keer doen.
Oké. Ah. Ik heb altijd maar beperkte tijd. Gewoon, ja, nou, iedereen heeft natuurlijk maar beperkte tijd. Maar jongen, dat gewoon die hele 2 uur die je hebt op de klussen gewoon besteed wordt aan alleen maar dit te installeren. Dat had ik toch niet gedacht. Ik heb dat luchtsysteem altijd irritant gevonden, want ik krijg nooit die dingen eraf. Ik ga even kijken, een andere tool die hier sowieso op past. Oké. Dit lijkt kleiner. Oh ja. Klik. Ja, jullie zagen het niet. Maar ik zie het wel. Die past wel op die slang. Maar dat is kleiner. Ja. Dat is een kleine piemeltje. Dus waarschijnlijk past deze wel direct in de compressor. Nou, ik kan eens kijken. Ja, hij past er wel direct in. Waar lekt hij nou? Hier. Hij past niet heel lekker. Hij doet toch wat? Ja. Als hij het nou naar de auto haalt, dan vind ik het goed. Ik dacht net van, oh, dat doe ik lekker mijn ratel op die nippel. En dat is toch prima, dan kan die lekker makkelijk open. Maar het probleem met een ratel is dat als je hem weer dicht wilt doen, dan kan niet. Want het is een ratel die maar op één kant dan werkt. Dan moet je hem omdraaien. En dan gaat hij als een slang erop zit. Dus, niet een ratel, gewoon deze. Misschien ga ik toch dan ook dat flesje installeren. Want als het echt zo hard aan wordt gezogen, dan zuigt hij ineens een hele bakje leeg. Gebeurt er helemaal niks. Ja. Wist je dan al? Wanneer is de processiedag hier? Oh ja. Kom nu aan. Maar er gebeurt niks. Ik weet niet hoeveel ik moet trekken. Even kijken of hij überhaupt wat doet. Even weer dicht. Nee, dat voel ik niet. Meer bar. Nee, ik voel totaal geen vacuüm. Ja, misschien is het toch de lucht die hier... Maar je zou toch wel iets van vacuüm moeten trekken. Dan blaast die lucht. Oh ja, ik begin nu iets te voelen. Hij zuigt aan me. Maar ook niet heel heftig. En ik heb hem nu al op 2 bar. Ik ga gewoon even mee spelen met de bar en hoe hard hij zuigt. Ja, tuurlijk. Nu is het lampje weer op. Drukken. Ja, want ik zie dat er wel remvloeistof hier langs valt. Maar het komt niet hierin. Ik ga even hier een soort streepje zetten van tot waar die vol zat. Want als hij het wel er doorheen trekt, maar het lekt ergens of zo. Kan natuurlijk ook nog, hè? Dat er gewoon een slanglek is. Dat hij daarom niks krijgt. Dat is een klein lekdingetje. Stickertje erop. Dus hij zuigt er eigenlijk niet echt aan. Dus of er zit een lek in de lijn. Nee, ik probeer nog even een keer met meer druk. Moet toch gewoon wat uitkomen. Meer druk. Er gebeurt helemaal niks. Oh, lamp op. Tuurlijk. Dus ik nu die andere lijn ga proberen. Er komt een processie aan. A procissão tá vindo, queres ver? A procissão. Ai, tia. A procissão, vem aí. Ai, meu Deus. Miúdos. De processie. Snel nu, ze komen nu voor onze deur. Naar de poortdeur, Joa. Een hele treurige processie, hè? Wat gebeurt er dan? Ik vind het spannend, ik ben even.
dat wat die doos is. Nee, het is van de Nossa Senhora. Ik ging met de scoutingclub voor. Jesus, lá em cima. Ja. Ik denk nu opeens aan een liedje. Olha ali, é o padre. Dat is een hele concert. Ja, dat is de hele fanfareband. Hij geeft een maat, hè? Grappig. Ja. Ja. Oh, nou begint het liedje weer. Hoor je dat? Dat is dat hele trieste liedje. Niks. Nu zit helemaal geen draad meer op. Zou die open of dicht staan dan? Die heeft iemand helemaal rondgedraaid. Niet te afgekregen.